Dus ja, misschien wordt het beter, ik weet het niet. Ik had er eigenlijk geen les van, het valt me hier ook best. Maar een beetje roemerig wie misschien even verkeerd. En dat is wel de bedoeling. Omren is namelijk in opdracht van de gemeente dwaande met een project om de milieustrijd in Den Wald veiliger, beter structureren en overzichtelijker te maken. En dat weer het nodig. Deze Milieustaat staat hier inmiddels bijna 25 jaar. Er kwamen in het begin 25.000 mensen. Het is inmiddels al verdubbeld. Dus meer dan 50.000 mensen per jaar die hier komen. Dus er komt ook meer afval. Er komen meer grondstoffen worden hier gebracht. We hebben meer bewegingen van voertuigen. Dus we willen het echt veiliger maken en beter. Zodat we hier al voor sorteren. En wat dat betreft zijn er heel wat ontwikkelingen die je ziet om meer afval te bewerken en meer grondstoffen uit te halen. Dat houdt in dat er een soort veranderingen plaatsvinden zullen. Ik zit John Jere met hetzelfde idee zeg maar. En er ben in de loop van de jaren bakken bijkam. En nee en een wat veiliger rondpak is helemaal mooi. Verandert er voor die werk dan ook een soort? Nou ja, het loket wat nog voor zit, dat wordt in principe een praatpaal. Dus dat maakt de meesten zelf van. Dus dat werk verdwijnt voor u. En nu werk ik zo wat meer op coaching lezen boven om de meesten te helpen met sorteren. We gaan ook een bakken hierboven op het bordes staan. Die met vrachtwagens ook oppakken, dus dat is heel onveilig soms. En die bakken worden dan hierboven wij gaan en die komen bij beneden weer. Zodat het vrachtverkeer en de meesten gewoon gescheiden bloot en het veilig bloot voor iedereen. De toegangsweg die verandert. En dat zal betekenen dat er dus minder overlast is op de doorgaande weg. Dus de mensen die zullen zich meer op het terrein al kunnen melden. En daar komt ook een nieuw systeem met een speciaal soort praatpaal waar mensen zich kunnen melden, ook al kunnen afrekenen en dergelijke. Dus we proberen daardoor dat de doorstroom ook efficiënter en sneller en veiliger gaat. Ook de bezoekers zijn enthousiast over de plande verandering. Nou, dat minder verkeer op de dik, dat lijkt me wel aardig goed aan, want dat is dus soms wel eens heel druk. Mensen moesten toch vrij lang wachten. Dus we willen die wachtrij willen we korter krijgen. En we willen er ook voor zorgen dat we hier op het terrein zelf het overzichtelijker hebben. Zodat we dus beter die stromen kunnen bedienen en ook de voertuigen ook op duidelijkere plekken kunnen laten lossen en laden.